Stroomkabels, waterleidingen, gasleidingen, datakabels. Het laat je al jaren achter mij onder het water. Maar 50 jaar lang luidt er nog heel wat oors. Dat wie namelijk een malkenleiding. We maken hier vanuit Ameland voor 60.000 liter per dag helemaal naar de andere kant naar Holwert vervieren kon. Het Ameland hier ooit in jaren 70 nog een eigen melkfabriek. Maar boeren waren net langer tevreden. De melkprijs aan de wal was veel hoger. Wij liepen hier wel meer dan 10 cent achter per liter. Ja, en dan bleven de investeringen bleven ook achter. Er werd weinig meer geïnvesteerd. Boeren op het eiland stemden voor een fusie met coöperatie De Takkomst, onder Verste Wal. Om de malken daar te krijgen, werd kiezen voor een speciale malkenleiding onder het water terug. Die leiding wie uniek in de wereld en waard in 1978. Ja, en nu wacht u. Nu moet het gebeuren. Natuurlijk was dat wel een hoogstandje. De mannen het was misschien ook wel een beetje een prestigeobject. Alleen ja, hoe moest je de melk anders van het eiland afkrijgen? Boenensig held het al meer dan 40 jaar de malken op bij boeren op het eiland. Eind 1994 verstuurde hij het door de leiding vanuit Nes. Eerst ging er een bal voorop, dan ging de melk erachteraan, dan kwam er een bal, dan kwam water. Zodat het goed afgesloten werd, zodat er geen melk of water bij elkaar kon komen. En daar er stond een enorme compressor en die drukte dan op een gegeven moment al die 30.000 liter naar de andere kant. De melkleiding was 15 kilometer en het moest natuurlijk heel langzaam. Dus het deed er ook wel een uurtje of 4 over voordat het aan de andere kant was. Na goed 15 jaar werd besloten op te houden met de leiding. Het onderhoud wie te duur werden en het tal boeren op het eiland wie aannam. We zaten met de kwaliteit en toen waren er tal betere boten en toen is het al besloten om het zo weer te vervoeren. En dit voldoet ook prima zo met de auto op de boot.